De herfst zorgt van nature voor prachtige kleuren. Die kleuren kun je ook bundelen, bijvoorbeeld in een pot. Ja, of je maakt er een potje van. En dan voor binnen en voor buiten, toch Chantal? Ja, we gaan vandaag aan de slag met chrysanten. Onder andere. We gebruiken ook nog wat andere herfstplanten. Maar chrysanten zijn een echte herfstbloeier. En die geven zo aan het einde van de zomer, begin herfst, geven die weer lekker veel kleur als eindelijk de zomerbloeiers op hun einde gaan. En ze bloeien eigenlijk totdat het echt wat strenger gaat vriezen. Dus het is een hele dankbare plant. Ja, maar die zijn voor buiten, zeg je, hè? Deze zijn voor buiten. Maar voor binnen gaan we aan de slag met snijchrysanten. Ja. En daar zijn ook verschillende soorten in. Dus ook een hele dankbare snijbloem. Kan tot 2-3 weken houden. En we gaan wat kleine vaasjes opmaken. Oké, we kunnen beginnen. En als je iets met snijbloemen werkt, is het altijd belangrijk om te zorgen dat je vazen goed schoon zijn. We moesten eerst bovenop zetten, Chantal. Dat mag, dan kun je een beetje kijken hoe je het wil neerzetten. Dan is het daarna gemakkelijker werken. En ik zorg altijd dat het blad er goed vanaf is. Want als het blad in het water komt, dan gaat het water sneller smetten. Dan wordt het water vies en daar houden snijbloemen niet zo van. Ja, in potten moet je altijd zorgen dat je goed waterdoorlatende grond hebt. Want er zijn maar heel weinig planten, behalve moeras- en vijverplanten, die van natte voeten houden. Dus in elke pot die we gebruiken zit een gat in. Onderin had ik alvast wat hydrokorrels gedaan. Kun je ook scherven in doen en dan bovenop past de potgrond. Dus mochten we een keer een flinke plensbui krijgen, dat niet de hele pot vol blijft staan met water. En die chrysant die zit nu nog lekker in zijn knop. Dus die gaat dadelijk alleen maar verder open en dan wordt het alleen maar meer kleur. Nou, ik doe hier nog wat grasjes in. Dat het lekker speels wordt. Ik heb een mooi boeket gemaakt. Ik mag in deze vaas, ik ga even de hoogte bepalen. Dus dan weet ik dat dit van de stelen af mag. Ik snij de stelen schuin af. Als je het met een tangetje doet, dan moet je er meer kracht op zetten en dan knip je de vaten dicht. Deze is ook mooi gevuld. Dus ik ga nu lekker de vaasjes vullen. Nou, kleine vaasjes is ideaal als je niet te veel bloemen wil gebruiken bij je televisie, op een tafel. Het kan eigenlijk overal. Je hebt niet zo heel erg veel nodig. Ik heb hier wat limonium, dat is wat springeriger. Ook een hele sterke snijbloem. En zo haal je de herfst ook in huis. Ja, en kleur. En kleur, ja. Wat mooie van de herfst, de rozenbotteltjes. Dit zijn hele fijne. Ja. Dus die doe ik ook her en der ertussen. Nou, zelfs die kleine knopjes zet ik er gewoon tussen. Met een beetje geluk gaan die nog open. En ik heb een paar hele mooie grootbloemigen. Die grootbloemigen zijn heel gevoelig. Ja. Zitten in een netje en die haal ik er ook pas af als ik het helemaal klaar heb. Dus als het netje eraf gaat, dan maken we het compleet, zeg maar. Ja, hier zo een poenetje tussen. Leg er maar mee tussen, net waar plek is. Ja. Nou, en nu het moment, het netje mag er voorzichtig af. Nooit een grote chrysant hier bij de kop aanpakken. Altijd hier voorzichtig bij het steeltje. Kijk, en de laatste. Nou, wij zijn klaar. Ja? Zo zie je, we hebben met voornamelijk chrysanten wat heel moois gemaakt voor binnen en voor buiten.